We staan hier op de Landtong, buurt bij Rozenburg aan de Nieuwe Waterweg. We staan hier bij kribvak 9 van de Groene Poort. En in het kribvak hebben wij vorig jaar december een grote hoeveelheid zand toegevoegd. Om te kijken wat er gaat gebeuren en of dat kan bijdragen aan natuurontwikkeling. Het kribvak zelf is afgesloten al eerder met een langsdam die je daarachter ziet liggen. En daar is al eerder een hoop materiaal in geplaatst. Het zand dat wij hebben aangebracht, dat is zeg maar hier, als je maar ongeveer bij die hier zo voor, hebben we dat erin gebracht. Nou, nu gaan we dus elke keer kijken of het wat veranderd is. We zijn hier nu bij heel laag water en dan zien we ook goed wat er dan veranderd is. En een heel groot deel van het sediment is verplaatst. Hier staat uitgelegd op het bord bij het project. Er staat uitgelegd wat we precies hebben gedaan. En hier kan je het nog een beetje van boven zien, zeg maar. Dus het sediment dat we met dat schip hierheen hebben gebracht, dat hebben we hier neergelegd, hiervoor. En dit is wat er al lag, zeg maar. En dan zie je hier die dammen en we staan hier aan de oever. Nou, wat er dan gaat gebeuren is dat het sediment, dat gaat zich veranderen, zeg maar. Daarom heb ik net gekeken hè, of er wat zand lag of slip. Maar ja, we kunnen misschien ook zien dat er wat gultjes komen, hoewel dat niet echt heel duidelijk is. En uiteraard natuur, dat is waar we natuurlijk naar zoeken en waar we naar kijken. We gaan eens even kijken wat voor zand we hebben hier. Nou, het is redelijk fijn. Een beetje het 200 micrometer. Of fijn zand, komt allemaal uit de buurt hier. We hebben hier verderop, ietsje verderop, is het van de bodem gebaggerd. Als dit hetzelfde zand is wat er toen ingelegd is. Maar dat denk ik wel. En dat is eigenlijk door getij, maar ook door scheepsgolven, wordt dat hier langzaam verplaatst. Je ziet hier ook allemaal van die kleine duintjes, van die ribbeltjes. En dat komt doordat het water stroomt over dat zand. En daardoor al die vormen creëert. En daardoor kunnen we afleiden dat dus het zand in beweging is. Dat het niet allemaal stil ligt hier. En dat het ook door stroming van het getij wordt bepaald, zeg maar. Dus dat is heel mooi om te zien. En hier in dat zand zitten dus allerlei beestjes. Hè? Dus het is niet helemaal dood. Alleen ja, die zien we niet. Er zitten wormpjes in. Allerlei kleine diertjes die ook voor vogels en misschien vissen voedsel kunnen opleveren. Dus dat heeft ook echt extra waarde. Maar dan moet het dus niet te veel verstoord worden. Want dan kunnen die diertjes eigenlijk niet tegen. En ook door te veel verstoring kan hier bijvoorbeeld ook geen vegetatie, hè? Geen planten groeien. Dat is natuurlijk ook een beetje een nadeel. Maar goed, dat weten we ook. Ja, je ziet het, er komen hier enorme schepen voorbij. En die schepen die hebben een enorme effect op de waterstand. Waar dat schip vaart, gaat de waterstand een beetje omlaag. En dat heeft een invloed op wat hier allemaal gebeurt aan de ingangen, bij die openingen van die langsdam. En ja, het is niet goed te zien, maar het water wordt een beetje weggetrokken nu naar dat schip toe. En als het schip voorbij is, dan komt dat water weer terug. En dan blijft dat de hele tijd nog een beetje heen en weer klotsen. En doordat het water zo snel over dat zand stroomt, krijg je dus dat er allerlei beroering van die bodem optreedt. Gigantisch schip. En nu komt het water weer terugstromen. De eerste golf. Maar je moet je dus voorstellen dat bij hoog water staat dit gewoon helemaal onder water. Hè? Dus dat is helemaal verdwenen. Maar ja, nu zie je dus heel goed dat het hier heel diep is. En hier is het echt fors diep. Zo, vast. Waar ik net daarachter stond, daar vind ik wat slip. Het is echt veel slibbiger, zullen we maar zeggen, dan waar ik nu sta. Hier heb je allemaal zand. Maar daar in dat hoekje daar is toch allemaal wat slip aangekomen. Dat komt van de rivier zelf. Hier op de achtergrond zie je een aantal rioolbuizen liggen in de vorm van een dam. En dat is ook het idee, zeg maar, om die langsdam voor de volgende kribvak te bouwen van oude rioolbuizen.
Dus samenwerking tussen gemeente Rotterdam, Rijkswaterstaat, ander havenbedrijf. Met het idee om dan circulair gebruik te maken van materiaal. Die rioolbuizen die moeten vervangen worden in Rotterdam. En die kunnen dan in plaats van geen functie te hebben, kunnen ze hier dus een rol spelen. En de vraag is natuurlijk, heeft dat ook bijvoorbeeld een extra waarde voor vissen en allerlei biologische processen? En kunnen zij ook voldoende de scheepsgolven tegenhouden, waarvan ik net heb verteld dat die zoveel invloed hebben op dat zand? Dus daarom ligt hier nu tijdelijk ligt er nu een deel van de dam. En wellicht wordt die verder afgebouwd. Wat ik nu net liet zien, dat was eigenlijk vooral een beetje wat we noemen het fysische milieu, zeg maar. Dus de golven, stroming en het zand. Maar ecologen die komen hierheen, biologen komen hierheen om te kijken naar de beestjes en de plantjes. Dus dat is wat we doen bij Proeftuin Sediment Rijnmond. En we proberen hier op een aantal plaatsen wat mooie natuur te creëren met het gebaggerde materiaal wat anders naar zee werd gebracht.